window, she got so I stepped to go out the door. All the man wanna mall and knock your lights out. Everybody wanna low, even her friends, but she drugged them trucksies with me till the end of the night. Leave us, we alright, come on. We just want a Big Mac meal with a Sprite. So we made it. Die man praat van gisteravond weer nie. Praat van iemand wat in die zollen moet het van een Big Mac en een Sprite gaan koop. What are we about to eat it? Die zombies roepen, maar je stoot die zombies terug. Die mannen willen ook afvat, maar je gaat die mannen kijken zo pa. Zo is het precies. Maar ja, so die song ga je altijd zo gaan doen. Wat wil je praten, man? Help me! Help me!